Helemaal en welkom bij deze video. Zoals je aan de titel kan zien, ben ik gaan shoppen in Eindhoven en heb ik de camera meegenomen om een kleine pashokjes shoplog video op te nemen. Dat was een paar dagen geleden. Afgelopen zondag gingen mijn vriend en ik naar Eindhoven met als voornaamste reden om te shoppen, maar ook gewoon om een beetje gezellig in het zonnetje te gaan wandelen in de winkelstraten. Ik heb een paar dingetjes gepast, ik heb een paar dingetjes gekocht. De beelden van in het pashokje, die laat ik jullie nu zien. En daarna zit ik hier lekker terug om jullie te laten zien wat ik uiteindelijk gekocht heb. Doe alvast die duimpje omhoog als je er zin in hebt. En hier komt hij. De stop die was bij Bershka. Daar heb ik dit tie-dye hemd vanuit de nieuwe collectie gepast. Ik moet zeggen, ik vind het een heel mooi hemd. Tie-dye is ook de trend voor volgend seizoen. Maar de mouwen zijn vreemd genoeg super lang, terwijl de rest van het hemd redelijk cropped is. En om die reden heb ik het hemd dan ook niet meegenomen. Over naar de Pull & Bear, waar ik eerst en vooral zo dit cargo-achtig broekje mee heb en een lang ripfluwelen hemdje. Vond ik precies wel redelijk mooi, wou ik wel eens passen. En dan heb ik ook in verschillende maatjes een rode trui van Stranger Things mee. En zo ziet die broek er dan uit. Ik ben echt helemaal verliefd op die kleur. Ik vind die trend superleuk, superleuke broek. Die ketting langs de zijkant ben ik minder fan van. Een beetje te edgy. Ja, ik had ook niet echt het perfecte t-shirtje aan voor deze broek te passen. De achterkant vind ik minder, omdat er geen zakjes aan zijn. Dat is dan ook uiteindelijk de reden waarom ik hem niet gepakt heb. Ik vind het een heel leuke trend. Ik ben alleen echt nog op zoek naar de perfecte broek hiervan. En ik heb het volgende kledingstuk alweer aan. Er mist wel een zwarte panty, maar daar gaan we eventjes doorkijken. Het ripfluwelen hemdje valt toch wel heel wijd, heel ja, zakkerig, als ik het zo moet zeggen. Het valt echt als een zak. Ik was toch niet helemaal overtuigd. Je ziet veel bedenkelijke blikken. Ik heb het uiteindelijk zo gelaten. Die rode trui daarentegen, die vond ik echt meteen super leuk, super cozy. Leuk rood kleurtje heb ik nog niet. Er zit een hoodie aan, dat maakt het allemaal nog veel cozier. Ja, dit zag ik helemaal zitten. Stranger Things, seizoen 3, kom maar op. En ik sta weer in het pashokje, ditmaal bij Stradivarius, waar ik een trui heb gepast uit een nieuwe collectie met 3 verschillende kleurtjes voor de lente. Leek me eigenlijk wel een heel leuke trui, alleen ben ik er niet helemaal zeker van. Hij valt van boven redelijk hoog, waardoor ik hem wel een beetje goed moet trekken. Ik vind het wel leuke kleurtjes hoor, maar het was toch niet echt helemaal mijn ding. Het trok raar. Die streep stond op echt een rare plaats. Niet echt heel flatterend. Dus ik heb het uiteindelijk maar niet genomen. En dan nog een trui uit de nieuwe collectie. Dit modelletje met aan de zijkant van boven zo van die knopjes. Heel mooi kleurenpatroon. Dat bruin met dat zwart en dan beige vind ik echt geweldig. Heel leuk voor komend seizoen. Maar doordat hij zo vierkant viel, ik weet niet of je dat aan de aanbeelden echt heel goed kan zien. Hij viel redelijk vierkant en kort. Ben ik wel heel hard beginnen twijfelen en heb ik hem uiteindelijk niet meegenomen. Hoewel ik het wel een mooie trui vind, maar ik heb hem niet meegenomen. En dan toch iets in de sale gevonden. Een trui met van die neongele details. I love it. Neon wordt een trend de komende maanden. Dus ik kon niet anders dan dit uit de sale meenemen. Ik ben er heel blij mee. Echt een top trui. En dan heb ik hier uit de sale een t-shirt van Mickey Mouse gevonden. Ik vind het een heel leuk t-shirt. Van voor staat er een heel mooi patroontje op. En aan de achterkant staat ook een hele mooie afbeelding. Echt een top t-shirt, maar helaas een beetje te klein voor mij. Hier kan je de afbeelding wat van dichterbij zien. Van voor Hello Folks, dat was 4 euro in de sale. Met dan van achter die iconische afbeelding van met de treinen. Echt een heel leuk t-shirt. Het laatste dat ik dan bij Stradivarius paste is dit slangenprint kleedje. Ik heb weer al gewoon mijn zwarte broek aangehouden. Moet dat maar zo een beetje panty voorstellen. Ik vind dit echt een leuk kleedje. Van achter is hij wat langer dan van voor. Lekker zwierig. Ik vind de kleuren ook super mooi. Zo wat bruine, maar er zit ook een beetje zwart in. En dan wat licht beige kleuren. Lekker flowy. Van boven heeft hij een lekker kraagje. De mouwen zitten goed. Van lengte is hij goed. Ik ben hier helemaal fan van. Het is wel nieuwe collectie, dus geen sale. Maar ik ben toch heel blij dat ik die gevonden heb. En hij past lekker, dus toppie. Eindelijk kan ik praten in deze shoplog video. Pashokjes, shoplog. Het was overal echt mega druk. Je had hem toch niet kunnen horen. Maar hier zit geen kat. Ik ben in Primark, zoals je kan zien. En ik heb hier 6 stuks, waarvan 2 badkledijstukjes. Dus die ga ik niet laten zien. Gewoon
ga mijn lijf niet op YouTube zetten. En twee keer een soort van broekpakje, een kleedje en een heel mooi lila hemdje. Die ga ik nu heel snel eventjes aandoen. Ik denk dat mijn happy face al wel verraadt wat ik van dit kledingstuk vind. Nee, dit is het echt niet. Hij valt veel te groot. En van boven is er zoiets raar mee. Kijk, dat stukje stof, dat steekt daar zo langs boven uit. Waardoor ik niet goed weet, moet ik het nu allemaal naar boven doen? Dat ziet er toch niet uit? Of wat is de bedoeling van dat stukje stof? I don't know. Maar ik vond het echt, echt geen flatterend kledingstuk. Niks voor mij. Ik wou het zo snel mogelijk uitdoen, dus nee. Het tweede dat ik hier dan aan heb is een kleedje. Een lichtrozig kleedje met een luipaardpatroontje. Valt zwierig in zo'n A-lijn shape. Vind ik wel redelijk leuk. Ik vond de kleurencombinatie ook wel leuk. Ik was alleen niet helemaal overtuigd. En ik weet niet hoe dat komt. Ik voelde me er wel oké in, maar ook niet echt top. Dus ik heb hier heel lang over getwijfeld en gekeken en gepast. Een paar bedenkelijke blikken. En ik heb het uiteindelijk wel laten liggen, omdat ik toch niet helemaal overtuigd was. Dus ja. En dan als laatste heb ik dit pastelkleurig hemdje aan. Aan de zijkant zitten er van die touwtjes, waardoor je het kan intrekken. Waardoor dat je taille er heel mooi in uitkomt. Ik vind dit zo'n mooi hemd, zoals je aan de mouwtjes kan zien. Het is zo'n beetje poofy, wat dat het wel heel leuk maakt. Vanachter super mooi flatterend. Ik vind dit zo'n mooi hemd. Kost 16 euro. De kleur is leuk voor de lente. De vorm is iets anders dan een gewoon hemd. Dus ik vind dit echt toppie, mooi hemdje. En zoals jullie kunnen zien ben ik ondertussen terug thuis. Wat ik zeker nog wou zeggen over de Pashokjes shoplog. Het is mijn eerste keer dat ik echt een volledige video wijd aan een Pashokjes shoplog. En ik heb toch echt mijn best proberen te doen. Al was het soms wel heel moeilijk. Toch ga ik in de beelden een voice-over moeten gebruiken. Omdat het gewoon zo luidruchtig was. Had ik kunnen weten. Zondag namiddag in de stad. Ik had kunnen weten dat het luidruchtig ging zijn. Met dan als enige uitzondering dat ik bij de Primark specifiek een plekje heb gezocht waar ik rustig zat. Waar ik toch een beetje tegen mijn camera kon praten. Dat heb ik ook even gedaan. Tot als er twee luidruchtige vriendinnen besloten om zich naast mij te gaan zetten. En daardoor kon ik dus ook niet meer filmen. Eén, gewoon omdat het gênant is. Twee, omdat ze echt wel heel luidruchtig waren. Maar goed, ik ga dat proberen te fixen. Ik ga proberen met de voice-over te werken en zo. Zal ook een eerste keer zijn. We zullen zien. Hoe dan ook, ik laat jullie nu even snel zien wat ik gekocht heb. En eerst en vooral heb ik bij de Pull&Bear die trui gekocht die ik gepast had. Ik had daar ook een broek gepast, maar de trui die sprak me toch echt wel aan. Dus de rode Stranger Things trui, die kon ik niet laten liggen. Seizoen 3 is op komst. Dan heb ik mijn trui alvast klaar liggen. Die komt trouwens van bij de mannencollectie. Ik was beneden bij de vrouw aan het kijken. Nico boven bij de mannen. En hij dacht dat ik dit wel leuk zou vinden. En had dit mee naar beneden gebracht. Ik heb hem in een maatje extra smal genomen, als ik me niet vergis. Nee, gewoon in een smal. Maar volgens mij was het extra smal rook. Maar ik kwam toch wel een beetje oversized. Ik vind het rood echt geweldig. Ik heb nog geen enkele rode trui. Of ik hier daadwerkelijk mee naar het werk zal gaan. Ik denk het niet. Maar ik zie mij hier sowieso wel mee naar de stad gaan. Of gaan winkelen. Of gewoon lekker thuis chill. Dus deze ga ik zeker wel genoeg dragen. Daar ben ik heel blij mee. Dan heb ik bij Stradivarius twee leuke dingetjes gekocht. Er lag echt nog superveel in de sale bij Stradivarius. Maar heel veel verschillende maten. En de t-shirt van Mickey Mouse die ik uiteindelijk wou kopen, die ik toch wel iets te klein vond, die ik een maatje groter zocht, die hadden ze jammer genoeg niet. En ik wist gewoon dat als ik die in een maatje te klein ging nemen, dat ik hem echt niet ging dragen. Dus dan heb ik hem maar gewoon laten liggen en twee andere leuke items meegenomen. Eerst en vooral deze trui. En die heb ik ondertussen al aangehaald, daarmee dat het prijskaartje eraf is. Ja, deze wollen trui met van die neon details aan de mouw en ook hier tussen. Ja, zoals ik in de video al zei, neon, dat is echt een trendkleur aan het worden. En hoewel we er een warme februari hebben opzitten, gok ik dat maart ook nog wel een beetje koud kan worden. En dan komt deze trui echt heel goed van pas, zeker gezien de trendkleur. Ja, je hebt hem aangezien, ik vind hem super mooi. En die stond ook in de sale, dus alleen maar voordelen. Die was trouwens, ik heb het kaartje erin gelaten, die was 10 euro in plaats van 30. Dus echt een mega goede sale. En dan heb ik uit de gewone collectie dat slangenprint kleedje meegenomen. Je zal het al wel gezien hebben. Deze kostte 20 euro, maar is zoals ik zei, nieuwe collectie. Het was de laatste versie ervan, dus ik ben mega blij dat ik die gevonden heb. Ja, het is niet
vastgemaakt. Maar je hebt hem op de aanbeelden wel gezien. Ja, ik kan hier niet meer van zeggen. Buiten dat ik me er super goed in voelde. Dat ik dit echt zie met een zwarte panty. Met mijn botten eronder. En dan heb je een hele leuke outfit. En zelfs voor de lente kan dit ook nog. Dus ja, ook heel blij mee. En met het Primark kwam ik buiten met een mega grote tas. Maar geloof me, er zit niet zoveel in. Ik heb als eerste dit pastelpaars hemdje, blouseje meegenomen. Je hebt het op de aanbeelden gezien. Ik vond dat mega mooi. Mega flatterend. Ik ben speciaal na het pasokje nog eens teruggegaan naar waar dat ik dit gevonden heb. Om te zien of er geen andere kleurtjes waren. Omdat ik het een mega, mega... Ik denk dat ik mega heel vaak al gezegd heb in deze video. Ik vond het een heel mooi hemd. En ze hadden hem nog in het wit. Maar enkel nog maar in grote maten. Dus die heb ik niet gevonden. Dus de volgende keer dat ik naar Primark ga, ga ik zeker mijn ogen open houden voor dit hemd. Het ziet er veel duurder uit dan de 16 euro dan dat die gekost heeft. En ja, ik ben er echt, echt fan van. Super mooi hemd. En dat was trouwens het enige kledingstuk dat ik bij Primark heb gekocht. Dus enkel dat hemdje. De rest heb ik allemaal niet meegenomen. Dus wat ik nu nog laat zien, zijn dingen die jullie in de Pashokjes shoplog niet gezien hebben. En eerst en vooral wou ik toch zeker dit laten zien. Ik kon dit niet laten liggen. Zij die me langer volgen weten het. Dingen van Marie, die moet ik meenemen. Dit is een geschenktas en voor 2,50 euro is die helemaal de jouwe. Je krijgt er een super mooie Marie op met een glitterstrik die er zo een beetje in 3D-achtig, ja, zo wat uitsteekt. Sta bonjour onder. De lintjes zijn super mooi roze. En op dit strikje kan je dan schrijven voor wie het is. Kostte 2,50 euro, maar dat zei ik al. Het is een heel mooi zakje met hier aan de zijkant hartjes. En de binnenkant is gewoon wit. Super mooi om cadeau te geven of zelf bij te houden. Een van de twee, ik heb er twee. Een van de twee ga ik waarschijnlijk zelf bijhouden. Ik weet niet waarom. Maar het andere ga ik sowieso cadeau geven aan iemand die Marie even graag ziet als ik. Dus ja, deze die kon ik echt niet laten liggen. 2,50 euro voor een cadeauzakje. Ja, ik laat jullie het gewoon gelijk zien. Nico heeft een zwemshort gekocht. Een zwarte mid-length zwemshort voor 6 euro. En ja, er zijn kleine Gucci vibes aan. Maar ja, voor zij die ook een vriendje hebben of voor de jongens onder ons... Zijn bij Primark tegenwoordig ook leuke zwemshorten. Dus deze simpele zwarte voor 6 euro. En ik heb eindelijk de twee potjes nagellijm gevonden die heel veel van jullie me hebben aangeraden. Ik heb onlangs een Primark nepnagels video gemaakt waarin ik heb gezegd dat ik de lijm die bij de nepnagels komt eigenlijk niet zo heel goed vind. En daarop hebben heel wat van jullie gereageerd dat deze twee lijmpotjes die je voor 80 cent kan kopen, die staan zo naast de nepnagels, dat deze echt wel de moeite zijn. Ik zie ook dat ze met een dopje zijn, een schroefdopje, dus je kan ze hergebruiken, wat dus super is. 80 cent voor twee van die potjes. Ik ben heel benieuwd om ze te gaan testen. Ik heb hier heel wat nagels nog staan van mijn andere Primark tripjes. Dus ja, hier ga ik zeker eens mee aan de slag. Dus heel blij dat ik ze eindelijk, want ik heb er toch wel eventjes achter gezocht, gevonden heb. En dan als allerlaatste heb ik twee dingetjes van bij de sieraden meegenomen. Ik ben voor oorbellen gegaan deze keer. Eerst en vooral deze twee stekertjes gewoon. Dus voor 2 euro krijg je een driehoekje met zo'n steenachtig ding aan precies. Vind ik super mooi. Zo'n beetje tribal trend. En dan als tweede kocht ik ook voor 2 euro drie paar van die ringetjes. Het zijn drie verschillende. Deze zijn zo twee door elkaar precies. Dit zijn semi-grote met van die bolletjes op. En dit zijn dan hele kleintjes. Ook met zo van die bolletjes op. Ik vind het super mooi als zo van die ringoorbelletjes net heel mooi rondom je oor aansluit. Dus niet dat die in je oor zit en je oor bij wijze van spreken afsluit, maar ook niet dat die heel groot is of zo net iets te groot. Dat vind ik niet zo heel mooi. Dat is niet echt de stijl waarnaar ik op zoek ben. Dus ik denk dat die hele kleintjes, maar ook die dubbele langs de zijkant, die hebben echt wel mijn aandacht gepakt. Ik denk dat die me ook heel mooi gaan staan. Dus drie paar oorbelletjes voor 2 euro. En dat was dan meteen ook alles wat ik in deze Pashokjes shoplog aan jullie kon laten zien. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Als dat zo was, doe dan zeker een duimpje omhoog. En als je nog niet geabonneerd bent op mijn kanaal, zou ik het super fijn vinden als je dat zou willen doen. Dat is helemaal niet moeilijk en gratis. En dat doe je door op mijn foto hier te klikken. Dan blijf je op de hoogte van alle video's die ik post. En tot de volgende keer. Dag!